Miss Grand Belgium 2021 is geworden Sonky! Sonky Tenzin is Miss Grand Belgium 2021. Suat, dat betekent dat jij first runner-up bent. Maar Sonky, geniet van dit moment. It's your time. Een applaus voor Sonky Tenzin. Veel succes in Thailand. Doe dat goed. Laat zien wat België in zijn mars heeft. Vincent, dankjewel voor vanavond. Jij bent ook bedankt, Veronique. Ik vond het heel fijn om aan jouw zijde te staan. Superleuk. Dames en heren, fijn dat jullie erbij waren. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Dag Sonky, proficiat met je overwinning. Wat ging er door je heen toen je hoorde dat je gewonnen had? Ten eerste, het was allemaal als een droom. Ik geloofde niet dat dat echt was. En ik ben er hier. Dus omdat ik heb in mijn dromen geloofd. En mijn bericht voor anderen zijn, geloof in jouw dromen en doe het. Ja. Wat heeft ertoe geleid dat je eigenlijk gewonnen hebt? Wat was de hoofdreden, denk je, waarom dat je gewonnen hebt? Waarom juist? Dank u. Ik denk omdat ik ben altijd persistent. Ik ben altijd op tijd. En het is iets wat ik echt hard op gewerkt heb. En dat is het bewijs van vandaag, de resultaat. Dus ja. Hoe lang ben je nu bezig aan de ronde om tot aan de finale te geraken? Hoe lang heeft dat geduurd met alle voorbereidingen, workshops en dergelijke meer? Wel, misvergissing zichzelf heeft al 2 maanden geduurd, maar mijn preparations waren van 3 jaar geleden. Toen ik 15 was, was ik al begonnen. Dus ja, en op mijn 20ste ben ik hier. Wat is jouw verhaal? Hoe ben je tot hier geraakt? Wat heb je in je leven meegemaakt? Dankjewel. Dus als kind was ik heel verlegen. Ik zou niet hebben gedroomd dat ik hier zou zijn op deze podium. Dus mijn droom is gewoon, en de stappen die ik genomen is gewoon ervoor gaan. En dat is het. En ja, ik was als vluchteling geboren, maar ik heb nooit opgegeven. En dat is voor iedereen. Geldt ook voor iedereen. Ja, dat is gewoon fantastisch, hè? Ja. Hoe waren de meisjes om mee samen te werken? Meisjes, ik hou van hun allemaal. Die zijn allemaal heel lief. En ik heb eerlijk gezegd een hele goede tijd gehad met hun. Die zijn allemaal mijn zussen. So the sisterhood is real. Hoe is het met de organisatie verlopen? Liep dat altijd goed zo? Ja, zeker, zeker. Ik heb me altijd goed gevoeld in de organisatie. Zij was altijd voor ons daar. Vragen van hoe gaat het en dat telt veel, vind ik. Ja. Heb ik het nu goed begrepen dat je naar Thailand gaat? Ja, inderdaad. Ja. Wanneer dat? Ja, in november. In november? Ja. Dat is snel, hè? Ja, dat is snel, inderdaad. Ja. Ga je speciale voorbereidingen doen daarvoor? Zeker. The competition has just started. I would work really hard on my preparations for the international. And I hope I could bring the golden crown for Belgium for the first time ever. Thank you. Oké, ik wens je dat zeker toe. Veel succes Dankjewel. en tot de volgende keer, hè? Tot de volgende keer. Dankjewel, hè. Dank Dag. je. Dag. Super.